Oké, ik ga vandaag een praattutorial doen. Ik doe het meestal in voiceovers, maar vandaag had ik gewoon zin om erbij te praten. Wat ik vandaag eigenlijk van plan ben om te doen, is een bronzy glowy make-up look te doen. Ik heb dit namelijk heel erg veel gedragen op vakantie en ik vind het gewoon super mooi. Maar dit kan je ook gewoon dragen in de winter. Ik vind een bronzy look altijd mooi. Dus ben je benieuwd hoe je een mooie bronzy glowy look kan krijgen? Blijf nu vooral kijken. Als eerst ga ik beginnen met de primer en ik gebruik hiervoor mijn Florma primer. Als je al wat langer bekend met mijn kanaal, heb ik het hier ongeveer in de winter over gehad. Ik weet de naam niet meer, want het is compleet af. En dit geeft een hele mooie bronzy glowy basis. En ik breng deze primer aan in combinatie met mijn Zoeva 104 Buffer Brush. Zoals je kan zien is het wat bruiner en wat meer dewy. Dan ga ik ondertussen gelijk mijn ogen primen en ik gebruik zoals altijd de Zoeva Eyeshadow Fix Primer. Nu we de ogen en de gezicht hebben geprimed, ga ik even snel mijn lippen primen en daarvoor gebruik ik de Burt's Bees Beeswax Lip Balsam. Dan zijn we eindelijk klaar met primen en gaan we eindelijk eigenlijk officieel beginnen. Voor foundation gebruik ik een wat donkerdere foundation vandaag, omdat ik dus wat bruiner ben. En dit is de L'Oreal Lumi Magic Light Infusing Foundation. Ik breng heel weinig aan, want ik heb gewoon niet echt veel foundation nodig vandaag, merk ik. Dus dan ga ik ook niet overbodig veel product aanbrengen op mijn gezicht. Ik doe het alleen maar puur voor een egale basis. Voor mijn make-up. Nu ik mijn foundation op heb, ga ik over naar concealer. En ik gebruik zoals altijd de L'Oreal True Match Concealer. Niks meer, niks minder. Standaard product die ik gebruik. En hiermee ga ik natuurlijk highlighten. En dan blend ik allemaal in met mijn Real Techniques Confessions. Dit stuk heb ik even snel gezet, zodat dit stuk niet gaat creasen. Om nog een gebronzere look te krijgen, ga ik gebruik maken van de Bourjois Bronzing Primer. Dit is eigenlijk een cream bronzer. Zoals je kan zien, het is heel erg oranje. En dit warmt heel mooi je gezicht op. Ik vind hem echt super, super mooi daarvoor. En voor dit product gebruik ik de Zoeva 110 Face Shape Kwast. Je hebt hier heel weinig product voor nodig. Ik dep het echt nauwelijks in. En ik breng het aan overal waar ik het wil opwarmen. Ik gebruik het soort van ook als contour. Want ik ga niet contouren, ik ga bronzen vandaag. Omdat ik voor een bronzy look ga en ik ga niet voor een contour look. Dus ik breng dit ook even aan op de plekken waar ik mijn contourkleur zou aanbrengen, basically. En ik laat het altijd doorgaan tot aan mijn wang, omdat ik dat gewoon mooi vind en het heel mooi alles opwarmt. En dan om alles extra mooi te blenden, pak ik nog even de Beauty Blender. Want hierop zat alleen mijn foundation en hierop zat mijn concealer, dus dat kan iets te licht zijn. En ik ga daar heel lichtjes nog even snel overheen, om echt gewoon alles flawless uitgeblend te hebben en dat nergens ja, een overduidelijke verkleurverschil zit. Je wilt alles subtiel gecontourd en opgericht hebben. Nou ga ik alles zetten natuurlijk met de poeder en ik gebruik hiervoor de bronzing powder van de H&M. Ik had dit gekocht omdat ik de verpakking heel erg leuk vond en ik had er een review over geschreven. Maar het is eigenlijk helemaal niet zo'n sensationeel product. Maar het geeft heel, heel lichtjes een kleur af. En ik gebruik het puur om make-up gewoon mee te zetten. Om alles mee te zetten gebruik ik de Zoeva 106 powder kwast. Swirl ik zo door het product heen en dit breng ik aan overal zoals je kan zien. Met de praktisch en translucent powder. Want er komt totaal geen kleur van af. En het heet bronzing powder. Maar zoals je kan zien, merk je er geen ene moer van. Nu we dat hebben gedaan, gaan we bronzen. Maar ik ga dit keer met een shimmery bronzer bronzen. Dat is een beetje de angst hè, van mensen hè, om een shimmery bronzing product te gebruiken. Dit is de Bay Luminizer van de Balm. Een redelijk shimmery bronzer. Maar ik vind hem voor zulke bronzy looks vind ik hem echt heel erg mooi. En je hebt heel weinig product hiervoor nodig. Gebruik ik een hele grote kwast. En dit is van Zoeva. Dit is de 101 Luxe Face Definer. Dit is een van mijn lievelingskwasten. En ik dep het een paar keer in. En ik breng het aan. En zoals je kan zien heb je echt een prachtige bronzy glow. Zorg ervoor dat je alles goed bij je haarlijn
doorblend. Want dat is echt belangrijk. Vooral als je een bronzen look doet, want dan is duidelijk je gezicht bruiner dan je haarlijn. En dan valt dat heel snel op en dat is niet mooi. Ik breng ook wat van dit product aan hieronder. Om mijn nek te laten matchen met de rest van mijn gezicht. En dan ga ik blush aanbrengen. Ik ben niet echt een blush persoon, maar dit vind ik toch wel een super mooie blush. Als blush gebruik ik de MAC Blush in de kleur Spring Sheen. Dit is een hele mooie warme blush. En zoals je kan zien heeft ook een soort van een gouden glow eroverheen. Echt super mooi. En ik breng dit aan lichtjes, niet te veel, aan met de Zoeva 127 Luxe Sheer Cheek. En ik tap dit een paar keer en ik breng het precies aan in het midden van mijn wang. En dan waaier ik het eigenlijk uit. Dat vind ik altijd bij mezelf persoonlijk het mooist staan. En dan mijn lievelingsgedeelte en dat is highlighten. En hiervoor gebruik ik de Sephora oogschaduw in de kleur Satin Corset nummer 68. En ik gebruik dit eigenlijk de laatste tijd alleen maar als highlighter. En ik vind hem daar ongelooflijk mooi voor. En ik vind een champagne highlighter heel erg mooi matchen met een bronzen look. En ik gebruik hiervoor om het aan te brengen de Zoeva 105 Luxe Highlight. En ik ga het nat maken met MAC Fix Plus. Om de highlighter net wat meer glowy en dewy naar voren te krijgen. Als basis voor mijn oog make-up look gebruik ik de e.l.f. Smudge Pot in de kleur Brownie Points. En dit is gewoon een bronze kleur. Oh, en dan breng ik aan met een platte oogschaduwkwast van de HEMA. En dan breng ik gewoon even snel over mijn gele ooglid aan. Ik gebruik de Zoeva 234 Luxe Smoke Kwast. En dit maak ik nat met mijn Fix Plus. En dan pak ik Amber Light. En dit breng ik aan over mijn gele ooglid. Ah, oh, zo'n mooie kleur. Het is absurd. Ik breng het ook aan onder mijn ogen. Extra smokey maken. En hiervoor gebruik ik de Naked Palette van Urban Decay. Als eerst pak ik de kleur Bak. En dit ga ik aanbrengen in mijn crease en hieronder. En om alles net iets meer intens te maken, pak ik de kleur Dark Horse. En daar pak ik heel klein beetje van. En dat breng ik aan op de buitenste gedeeltes van mijn look. Om alles net wat meer intens smoky te hebben. Ik ga niet vandaag eyeliner aanbrengen. En als je me wat langer kent, weet je dat ik echt hou van een mooie wing. Maar bij zo'n look hou ik het eigenlijk puur zo. En dan ga ik nepwimpers aanbrengen. Ik ben niet echt een nepwimpers persoon. Maar bij zo'n look vond ik gewoon nepwimpers best wel een essential. Het enige wat ik nu nog ga doen is een inner corner highlight. En de inner corner highlight die ik ga gebruiken is gewoon simpelweg de Sephora oogschaduw. En ik gebruik hiervoor weer de detail shader van Zoeva. Ga ik even snel over naar mijn wenkbrauwen. Ik zeg even snel, maar dat duurt nog wel even. Maar ik ga nu mijn wenkbrauwen doen. Voor de wenkbrauwen gebruik ik mijn Anastasia Dip Brow Pomade in de kleur Ash Brown. En als kwast gebruik ik de Zoeva 322 Brow Line. Ik ga een beetje mascara aanbrengen. Dit is de Essence Lash Mania Reload Mascara. En dan ga ik over naar de lippen. Ik gebruik de Essence Lip Liner in de kleur 04 Honey Bun. En dit ga ik als basis tekenen voor mijn lipstick. En voor lipstick gebruik ik de Sleek Matte Me Liquid Lipstick in de kleur Birthday Suit. Dan gaan we nu even snel de wimpertjes doen. En als laatst ga ik natuurlijk Fix Plus gebruiken voor dat last glow. En dat was dan heel de tutorial. Ik hoop dat je het leuk vond. Laat me weten wat je ervan vond. Vergeet je niet te abonneren als je het niet hebt gedaan. En duimpje omhoog als je het video leuk vond. En ik zie je volgende keer weer. Doei doei!